Zwart speelt hier paard A5. Ja. En dat kan nu. Normaal heeft wit al een keer A3 of C3 gespeeld. Bijvoorbeeld als er A3 was, kon de loper naar A2. Als er C3 was gespeeld, een keer, dan kon de loper naar via B5. En dan werd hij aangevallen door A6. Kan hij naar A4. En dan naar C2. Mm-hmm. Dan behoud je de loper. En die loper is in deze stelling is toch wel altijd heel erg belangrijk. Klopt. Vaak ook omdat je met die loper pen je de pion op F7. Waardoor de snelle opmars met F5 voor zwart soms wat minder makkelijk is. En die loper die is heel erg flexibel. Die kan inderdaad of op deze lijn blijven staan. Of hij gaat soms naar de lijn van A2 naar H7. B1 H7. Ja, sorry, B1 H7. Klopt. En ja, dat ziet er nu allemaal nog heel erg raar uit. Omdat er heel veel pion op die lijn staan. Maar die loper is toch echt wel een belangrijk stuk. Op termijn is het een heel belangrijk stuk. Klopt. Het is niet voor niets dat hij in deze opening er ook ongeveer als op set 3 eruit wordt gegooid. Ja. Omdat hij heel belangrijk is. Maar hier is ze de loper kwijt. Want speelt loper B3. Maar als loper B5 speelt, is ze hem ook kwijt naar A6, loper A4, B5, loper B3 en bak. Dus dan kan je beter maar besluiten om gelijk te geven. Precies. Zodat zwart die opmars niet kan maken. Dus wit speelt de loper B3. Zwart sloeg de loper. Speelde A-mal B3. Ja, goede zet. Valt deze pion aan. Ook al is hij misschien lichtelijk vergiftig. Want zwart kan dan altijd B6 nog spelen. En waarna de loper gevangen zit. Desalniettemin is daar de zet van zwart erg goed. Zwart speelde C5. Ja, dat vind ik dus echt een goede zet. Kijk, dat je hebt wel een keertje eerder gezien dat je die loper via A5 en B3 kan afruilen. Dat kennen we wel. Hè? Dat kennen we wel. Maar de vervolgzet, C5, dan laat je zien dat je de stelling begrijpt. Klopt. Want wat is zo goed aan deze set? Ten eerste wordt deze loper, die kijkt nu tegen het beton aan. Ja, tegen het beton. Het is wel zo dat deze loper dat ook doet. Maar het belangrijkste is dat deze loper, de loper die wit niet heeft, dat die nu sterker aan het worden is. Doordat de pionnen Op zwart staan. Op zwart staan, inderdaad. Waardoor de witte loper tussen de pionnen door kan kijken. Klopt. En het is ook zo leuk om te zien. Er stond net een paard op C6. En dat paard op C6, dat mikte op het veld D4. Ja. En dat zorgde ervoor, zodat dat wit nooit D4 kan spelen. Klopt. Dat wordt geblokkeerd. Nu is dat paard afgereld tegen die goede loper. Dat is heel goed voor gedaan van Lola. Alleen, ze zorgde nu ook voor met C5 dat wit, Quirin, bijna nooit meer zelf D4 kan spelen. Nee, ze zal C3 moeten spelen, vervolgd door D4. Maar dan worden deze twee spionnen weer Dus ze krijgt met deze zet krijgt ze controle over het centrum. En kan ze hierna kan ze rustig spelen wat ze wil spelen. Op de flanken of zelf door het centrum besluiten te gaan. Klopt. Dus het is een leerzame zet. Ja. Hoe ging het verder? Wit speelde korte rokade. Zwart speelde hier weer een heel sterke zet. Zwart speelde B5 om nog meer ruimte te winnen op de damevleugel. Mm-hmm. En om de loper te financiëren. Ja. Doet me weer denken aan de Jorde van Forez loper trouwens. Dan krijgen we weer een loper die over een gevaarlijke diagonaal staat te kijken. We gaan het zien. Inderdaad. We gaan het zien. Wit speelde B4. Vind ik trouwens ook een interessante set. En ook een goede set. Omdat ze hierdoor wat tegenspel creëert. Quirin begrijpt dat ze als ze niks doet, dan krijgt ze zometeen A5. En dan heeft ze wel erg veel ruimte tekort. En ze kan niet door het centrum. Dus ze besluit, nou, ik ga maar wat in het midden doen. Aan de B-kant doen. Ja, en zodat we wat kunnen creëren. Het idee is, als je slaat, kan je slaan op A7. En heeft zwart twee dubbelpionnen. Mm-hmm. En als je niet slaat en je doet niks, dan sla je op C5. Als je terugpakt, dan wordt E5 zwak. Ja. Dus daarom is de volgende set heel logisch. Zwart speelt de dame C7 en dat dekt E5. Tot nu toe prima gespeeld. Ja. Oké, wit sloeg op C5. Zwart sloeg terug. En wit speelde hier. Ik ga het erbij pakken. Slaan. En wit speelde hier B3. B3. Nou ja, dat is beetje passief, hè? Misschien was alsnog B4 of is dat te ambitieus? B4 met zwart nu. Nou ja, met wit. Met wit, ja. Dat is een mogelijkheid. Maar ik vraag me toch af wat je doet na pak. Ja, dat is waar. Zo'n pion. En ik kan hierna A5 spelen. En ik heb twee mooie damevleugel. Mm-hmm.
Ik ben het met je eens, David. Maar ja, het gevoel bij die stelling... Je ziet al dat wit het een beetje moeilijk gaat krijgen. Ja, je merkt sowieso al dat je te weinig ruimte hebt. Dat je paarden niet echt in het spel komen. Klopt. En het nog wel eens een keertje een lastige zit kan worden. Misschien was een idee om dit paard weg te halen... om vervolgens F4 te spelen. Ja. Dan krijgt ze in ieder geval tegenspel. Speelde ze wel later in de partij, volgens mij. Maar goed, B3 gespeeld. Is misschien ook bang voor C4. Maar ja. Toren D8. Toren D8. Logische zet. Ja, kijkt al naar de dame. Toren A2 is gespeeld. Ja, en dit is een beetje passief. Je hebt gewoon gebrek aan ruimte met wit. Het wordt gewoon lastig. Ja, klopt. Ja. Lastig om te manoeuvreren. Ja. Ik denk dat het idee is om misschien dame A1 te doen. Dame A1, zodat je... E5 aan. En A7. En A7. Ja. Paard E8 is daarna gespeeld. Ja. Dit vond ik ook heel leerzaam zet. Dat ze al door heeft dat het paard geen functie heeft op F6. Geen toekomst. Dat is normaal een veld waar je hem gelijk neerzet. Ja, maar precies. Nu, en dat ze hem verplaatst naar bijvoorbeeld D6, waar die C4 kan ondersteunen. Ja. Is heel goed gespeeld. Ja. Dame A1. Dame A1. En F6. F6. Ook prima zet. Klopt. Want... het mooie wat we zien is dat deze loper heeft gewoon geen toekomst op het moment. Die kijkt tegen alleen maar pion op. Nee, dat klopt. Die wordt helemaal ingegrendeld. Ja. Toren D1. Toren D1. Ja, dat laat toch wel zien dat Quirine het moeilijk heeft. Ze heeft geen goede zicht tot wacht zetten. Ja, ze moeten maar wachten totdat zwart in aanval gaat. Ja. En ook weer goed, hè? Gewoon A6. Waarom nou zo gelijk een aanval trekken? Gewoon... klopt. Gewoon rustig aan. Je hebt duidelijk een voordeeltje. Ja. En je hebt geen haast. Paard B1, dat is weer zo'n set. Van ja, we kunnen niks. Ja, nou, het heeft wel een idee natuurlijk. Dus wit wil paard C3 doen. En naar D5 misschien. Naar D5, maar het valt ook met een trucje valt het B5 aan. Omdat hier een penning is. Mm-hmm. Maar de ene penning is de andere niet. Want zometeen komen denk ik ook penningen terug. Ja? Loper B7... is gespeeld. Loper B7. Prima, want het dekt ook meteen A8. Paard A3. Paard A3. Dat is een beetje raar. Nou ja, wit kan nog steeds niet veel. En je moet wat. Maar de vraag is, wat is het idee ervan? Ik denk dat het idee is om C4 wat moeilijker te maken. Ik denk het ook, ja. Ja. Klopt. Aan de andere kant, dat paard blokkeert wel je batterij op A2 en A1 staan. Maar die twee hebben toch al niet echt een functie meer natuurlijk. Nee. Oké. Okay. Zwart gaat hier duidelijk voor de winst. Paard D6, weer een sterke zet. Precies. Alles stukken sterk maken. Neem je tijd. Ja. Paard D2. Paard D2. Weer C4 tegenhouden. En nu, deze ook weer mooi volgens mij. Loper F8. Toch? Eerst toren E8. Oké. Okay. Eerst toren E8. Nou, ze heeft ook geen haast, want zwart kan toch, wit kan toch niet zo veel. Toren E8, F4 werd daarna gespeeld. F4. Ja, dat valt E5 aan, maar je zult zien dat er helemaal geen mannen voor boord is. Want na F4 werd er gewoon paard F7 gespeeld. Terug, ja. Je maakt ruimte voor de torens op de D-lijn of de C-lijn. Ja, torens hebben een mooie toekomst. Ja. F5, dat is een beetje een rare. Ja, dit is riskant. Want nu heb je helemaal geen tegenspel meer. Ik had eerder dat ze verwacht dat ze zou pakken. Dat ze in ieder geval wat tegenspel misschien kan creëren. Daarna. Mm-hmm. Of daarna gevolgd door paard F3. Maar nu, ze wil denk ik met G4, H4, G5 ooit mat zetten. Maar het is zo goed verdedigd. Ja. Het is niet reëel. En de witte koning komt denk ik eerder in gevaar dan de zwarte koning. Met dat de, denk die opstand. Ik ook. Dat denk ik ook. Ja. Toren C8 is daarna gespeeld. Toren C8. Deze toren, toch? Ja, sorry. Toren F1. Inderdaad, nou toch maar op die koningsvleugel gaan spelen. Ja. Maar waarschijnlijk wordt het centrum toch nu al onder druk gezet. Paard D6 terug. Ja, weer uitstekend gespeeld. Ja. Paard heeft geen... heeft haar... functie op F7 gedaan. Precies. En gaat nu weer terug naar haar oorspronkelijke veld. Ja, om weer C4 ooit een keer te doen. Het is, het is heel gezond gespeeld. Ook heel, heel logisch. Je hoeft geen rare dingen te doen om te winnen. Jonge Capablanca al een beetje. Dat zijn grote woorden, maar ja, het zou zomaar... Het zou zomaar Een karpofje. Dame D1. Dame D1. Ja, en logisch. Nu vond ik echt briljant. Ze speelde je loper F8, toch? Ja. En het idee is om de dame op F7 te zetten. En het mooie van deze set is dat het en de koningsvleugel verdedigt... en het kijkt weer naar C4. Mm-hmm. En
de manier waarop ze haar stukken neerzet is echt heel hoog niveau. Het is, de stukken zijn gewoon multifunctioneel. Ze zijn zowel aan het aanvallen als verdedigen. Klopt. En dat is goed om te zien. En het maakt ook gewoon de lijn van de toren vrij. Ja. Dame G4 en dame F7. Zwart heeft alles, wit heeft niets. Precies. Ik ben er helemaal mee eens. En dan C4 komt er nu in de stelling. Klopt, en er valt niks meer tegen te doen waarschijnlijk. Nee. Want zelf C4 spelen wil je liever niet doen. Mm-hmm. Paard F3. Paard F3. En C4, daar is hij. C4, daar is hij. Ja. Ah, zwart heeft het perfect gespeeld. Alle stukken doen mee. Mm-hmm. En bij de witte stukken is er te weinig coördinatie. Te weinig samenhang. Verdedigers, de dame op F7 en de loper op F8, zijn ook aanvallers. En dat is het mooie van deze stand. Ja. C4... Ja, en nu, we zullen er een beetje vaart achter zetten, maar het is gewoon, het klopt gewoon. Ja, het klopt inderdaad. Het is, ja, je moet wel handelen met wit. Wat speelde wit hier? Maal C4, B maal C4. B maal C4, ja, je slaat terug. Slaat terug. En toren C1. Toren C1. Ik denk dat ze wit spelen ook gewoon misschien geen eens door heeft gehad, of ze eigenlijk gewoon een fout heeft gemaakt. Want, ze doet eigenlijk vrij normale zetten. Ze geeft geen stukken weg? Ze geeft helemaal niks weg. Maar toch wordt ze weggedrukt. Toch wordt ze uiteindelijk weggedrukt. Maar dat is wel ook de verdienste van Lola. Zeker. Wat moet je doen met wit? Je kan bijna niks. Eenmaal D3 gespeeld. Dit geeft wel wat weg, denk ik. Want nu hangt A2. Dus dat klopt. Dus dit verliest een pion. Ja, dus toren B2 moest worden gespeeld. Handig gespeeld. Toren B2, maar het is ook wel heel moeilijk hier al. Loper maal E4. Loper maal E4. Maal D3. Maal D3. Toren maal C1. Loper maal C1. En loper maal F5. Ja. Nou ja, en je ziet het. Witte stukken zijn uit elkaar geslagen. Wit staat twee pionnen achter. En zwart staat compact, maar domineert nog steeds het bord daardoor. En ook nog gewoon twee pionnen meer. Dus Quirine gaat dit verliezen, denk ik. Of dame A4. Ze zijn nog bezig. Dame A4. Dame A4. En loper maal D3. Ja. Drie pionnen achter. En dat is ook weer zoiets. Hierna wordt dan toren D2 gespeeld. Ja. En dan gaat Lola gewoon terug. Je ziet heel veel schakers. Ik heb er zelf ook last van. Dan speel je een zet. En dan word je daarna aangevallen. En dan ben je te trots om terug te gaan. Je wil niet laten zien van... maar gewoon rustig aan. We hebben geen haast. Gewoon terug naar het veilige veld. En waar zijn je heen gegaan? Naar F5 terug. F5. Ik had zelf persoonlijk liever op G6 misschien gezet. En daarna kan je namelijk mooi paard E4 spelen of E4. En daarna misschien F5. Maar op zich, ja. Het zou iets nauwkeuriger zijn geweest, denk ik. Maar het maakt niet zoveel uit. Loper F5. Dame A6. Ja. Dame C7. De dame ook naar de open lijnen spelen. Ja, mooie set trouwens. Ja. Valt dus loper aan. En die toch problemen hier alweer. Nieuwe problemen. Mm-hmm. Paard C2. En dat was een foutje. Paard C2. Ja. Hey. Ja, het ziet er gek uit. Ja, je speelt lopen maar C2 hierna. Dat maar dame A2 heb je nog. Schaak. Dame A2 heb ik niet eens gezien. Heb je niet gezien? Ik heb dat niet gezien. Dan win je geen stuk. Ik dacht, er wordt een stuk weggegeven. Ik denk al, waar is het foutje? Nou ja, wat natuurlijk wel. Ik ga me gewoon recht praten hoor. Ja, wat het wel voor zorgt, is dat er heel veel stukken worden afgeruild. Klopt. En dat is iets wat als je twee pion achter staat, liever niet doet. Ik heb trouwens nog een leuke suggestie. Je kan ook paard C4 spelen. Paard C4? Ja. En nou ja, ik ben een dummy hè. Als je slaat op C4 met het paard. Hallo, wacht heel voor. Oh, met wit. Ja, zwart. Ik begrijp wat je bedoelt. Ik zit bij de verkeerde dingen te kijken. Ja, dat ziet er helemaal verschrikkelijk uit, dit. Maar ik denk dat loper maal C2 net zo goed is, minstens. Ik denk dat er heel veel mogelijkheden zijn. Je staat gewoon twee pionnen voor. Het is gewoon goed gespeeld. Loper maal C2, stukken ruilen als dame je voorstaat. A2 schaak. Koning A8 en dame maal C2. Ja. Dame maal C2, toren maal C2, toren C8. Ja, zullen we het hierbij laten? Ja, laat nog even die torenrel zien. Paard E1. Paard E1, toren maal C2. Paard maal C2. Nou ja. Heeft Lola gewonnen? Of? Nog niet, maar dat gaat wel gebeuren. Oké, Lola heeft een totaal gewonnen stelling. Twee pionnen meer. Ja. Het is nu gewoon rustig zitten en ze zal winnen. En
volgens mij knap van deze 4 uit 4. Is Lola niet een bepaald favoriet in die groep? Nee, totaal niet. Ze heeft 1300 rating volgens mij. En er zijn in haar groep spelers zelfs met 1800 al. En ze was denk ik iets van 10e geplaatst. Een van de op papier. Hè. Het zegt helemaal niks natuurlijk. Dus ze heeft nou, laten we hopen, nog niet het toernooi van haar leven. Laten we hopen dat het nog allemaal beter wordt natuurlijk. Ja, ooit. Zeker. Maar dit is alvast een heel mooi begin. 4 uit 4. Ja. En ze heeft al heel veel van de sterkste van haar groep al gehad. Ja. Maaike Keetman had ze gewonnen. En op geen fouten betrappen, deze partij. Nee. Dat is ook het knappe. We zullen zo meteen naar de partijen van de heren aangaan. Of van de daar A-groep. Heb ik wel wat fouten gezien. Ja. En iedereen die denkt, dat is het echte schaak. Daar was het helemaal goed. En wij zijn ook afgesloten vandaag met de boodschap. Of in ieder geval net afgesloten van, nou ja, die zal wel winnen. En die zal wel winnen. Maar we zijn 3 kwartier hebben pauze genomen. En zo meteen gaan kijken. En dan is eigenlijk alles wat we hebben gezegd, is weer teniet gedaan. Dus we kunnen overal opnieuw beginnen. Ja. Oké, we gaan verder. Zullen we eerst met Jorden van Vrees beginnen? Ja. Bij Jorden hadden we na paard D6, wat een heel mooie zet was, de volgende stelling. Er werd toren H7 gespeeld, dame G6, toren G7. En hier hadden we naar loper D5 schaak gekeken, koning H8, paard dame H5 werd gespeeld, toch? Hier hadden wij naar gekeken. Maar wij hadden gezegd, hier wint paard F7 schaak. Maar er werd helaas dame H5 gespeeld, toren H7, paard F7 nu en nu dame F7. Ja, toch zonde. Dit is gewoon, dan speel je zo'n mooie partij. Het kan door de tijdnood komen, ik weet het niet. Maar al tijd genoeg. Ja? Ja, maar ik denk dat hij dacht, misschien heeft hij gewoon niet die winstvariant gezien en dacht, dit ziet er ook heel goed uit. Ik heb een mooi eindspel, want die loper domineert het paard en zwart heeft heel veel zwaktes. Klopt. En staat in ieder geval geen kwaliteit meer achter. Nee, dat is waar. Loper maal 7 gespeeld. Ja. Toren maal H5. Loper maal H5. En hier waren we geëindigd. Ja. En onze conclusie was dat wit beter stond. Maar dat het de vraag was of hij zou winnen. Ja, het moest nog wel worden gewerkt. Er moest heel hard worden gewerkt. Wat is hier gespeeld? We gaan verder. Loper F3 is gespeeld. En nu komt er een technische... Loper maal H5. Koning G7. Ja, koning G7. Loper F3. Loper F3. Nu kwam er een technische fase. Ja, gewoon eindspel manoeuvreren. Ja. Koning F6, gezonde zet. Koning G2. Koning G2, gezonde zet. Toren A8, gezonde zet. Ja. Toren D1. Toren D1. Ja, die begreep ik niet helemaal. Misschien even om wat setjes te doen voor de tijdcontrole. Denk ik ook. Zit ook geen vaart achter. Nee. Koning E6. Loper E4. Ja. Koning D6. Toren D2. Mm-hmm. En hier speelt Peter G4. Ja, dat snap ik niet. Deze was moeilijk te begrijpen. Ik denk dat als Peter gewoon hier blijft wachten, wit staat beter, maar ik denk dat hij goede remise kans heeft. Het is ook psychologisch, hè? Ja. Je moet beseffen dat je slechter staat. Dat beseft Peter ook. Waarom zou ik dan iets ondernemen? Waarom wit moet het bewijzen als ik niks doe? Klopt. Wit moet maar bewijzen dat ik er doorkom. Dus klopt. En door deze pion op G4 maak je het voor wit eigenlijk heel makkelijk. Ja. Je speelt F3, is ook gespeeld. Ja, en nu krijg je een sterke vrijpion. Ja. Koning loop hem al. En wit, een vrijpion. Een mooi vrijpion. En wit zal gewoon proberen om die gewoon vooruit te spelen naar G8. En vanaf nu is het plan ook heel makkelijk. Je gaat net zo lang naar voren totdat hij wordt tegengehouden. En dan heb je een stuk vrij waarschijnlijk. Ja. Waarmee je andere dingen kan aanvallen. Precies. We gaan snel verder. Oké. Okay. Loop hem al F3. Paard E7. Loper E4. Ja, mooi ook om te zien hoe het door de loper het paard compleet domineert. Absoluut. Het paard kan nergens heen. Kan niet naar F5, kan niet naar G6, kan hoogstens terug naar C6. En dan via A5 actief proberen te worden. Dat gaat hij ook proberen. A4 is de zet die is gespeeld. Ja. Toren F2. Trouwens, waarom kan hij niet op B7 slaan? Even kijken. Ik zou dat niet zo snel weten. Misschien omdat je... Ik denk dat hij bang was dat na paard C6... En na het een remise eindspel zou kunnen worden. Ja. Dat ze loper, dat hij die een keer moest geven. En dat dit toren eindspel, dat daar misschien niet genoeg winstkansen zijn. Ook al denk ik dat het wel gewonnen is, hoor. Toren eindspel heel goed is voor wit. Maar waarom risico nemen? Ik snap het wel. Daarom. Je gaat hier gewoon 100 zetten, ga je zeuren en uiteindelijk ga je dit winnen. Ja. Hoe ging het verder?
Toren F2, denk ik. Toren F2, ja. B5. Toren F6 schaak. Ja. Koning D7. En maal B5. Maal B5. Toren B8. Toren B8. B6. Ja. Paard C8. Toren C8. Nou ja, je wint er je op vele manieren. Toren F8. Toren F8, sorry. Ja, mooie zet. Toren maal B6. Loper F5 schaak. Koning E7. Toren maal C8. Nou, ja. En hier kunnen we wel... Hier kunnen we wel concluderen dat wit gewonnen stelling heeft. Wit heeft een stuk meer. Is het ondertussen al gewonnen? Ik ga verder. Ja, het is al gewonnen. En het is, wit heeft dit klusje geklaard. Mooie partij geweest. Wit heeft misschien een paar kleine onnauwkeurigheden gemaakt. Ja, één of twee, maar meer ja, niet. Ja, heel klein eigenlijk. Heeft een schitterend kwaliteitsoffer gemaakt en vervolgens een eindspel uitgetikt. En de slotstelling, nou ja, die zou ik jullie niet helemaal geven. Maar daar staat een witte loper 4 op E4. En die domineert het hele bord. Die kijkt alle kanten op. En dat is misschien wel... Ja, het plaatje van deze partij. Het plaatje. De kracht van dit Jorden van Forez loper. Precies. We hebben hem niet voor niets naar hem vernoemd, hè? Inderdaad, het is een prachtding. Het is een prachtding. Zullen wij verder gaan naar ofwel Arthur Pijpers tegen Elwin, of wij gaan terug naar Julian? Ik wil even teruggaan naar Julian. Ja. Arthur Pijpers is ook een heel interessante partij. Er zijn wat rare dingen gebeurd, maar op het moment staat Elwin een dame voor. Die is ooit afgelopen. Oh. En Elwin heeft al gewonnen. Had een dame ingesloten. Hmm. En die zag Arthur niet meer terug. En Elwin won. Nou ja. Komen we zo meteen misschien nog op. Misschien. We gaan toch terug naar het topduel. Topduel. Hoe sloot er hier af? Weet je dat nog? Ja, ik weet het nog. We waren in de meest ingewikkelde stelling. Ja. Het was net loper D1 gespeeld. Loper C6. We hadden geweldige offers gezien. We hadden echt geweldige offers gezien. Ja. Allemaal torenmaal G2's en alle... Het was één groot feest allemaal. En onze conclusie was toch dat die loper op D1... die valt misschien wel een paard op C2 aan. Maar de loper vergeet dat hij zelf ongeveer de enige verdediger is... van de witte koningstelling. Ja. En dat er nu met een technische truc... en we hadden stiekem ook eventjes de engine eroverheen geknald... op het laatst. Alleen in de slotstelling. En ja, het zag er heel erg lastig uit voor Julian. Ja, hij vond eigenlijk nog de enige manier om door te spelen. Ja. Dame H3. Ja, dat was de enige, was de enige zet. Hier deed hij het fout. Maar het was heel moeilijk. Hij had hier toren D2 kunnen spelen. Ja, maar wij snappen... Dat hij dit Nick, niet wij snappen gevonden. Dat je dit niet hebt gevonden. We zijn niet boos. Nee, daar waren we anders ook niet geweest. Nee. Maar dit zou de bekroning geweest kunnen zijn van... Dan hadden we met trots jou die prijs kunnen geven. En dan, maar precies. Het... ja, jammer dat je het niet hebt gezien. Maar we wonnen ook andere manieren. Maar wat jij deed is toch een beetje slordig geweest. Ja, helaas wel. Torenmaal D1 lag wel enorm voor de hand. Mm-hmm. En wit sloeg. Ja, torenmaal D1. Damemaal F3. En nu komt er een geforceerde rel. Damemaal F3, loopmaal F3, torenmaal C2. Oh ja, dat was trouwens nog wel grappig. Ik zat hier te kijken live. En ik zat gewoon te kijken dat zwart dreigt hier gewoon. Torenmaal G2, koning F1, torenmaal H2. En dus gewoon welke zet je ook doet, je gaat altijd mat. Ja. Maar toen dacht ik van oké, zwart wint hier op slag. Hij wint gewoon materiaal. Toen zag ik opeens, torenmaal C2, lopermaal D1, torenmaal C3. Ja. En opeens toren D3 schaak en torenmaal D1. En het is, speel je zo mooi. Ja. Dan zit je in met tijdsdruk en dan alsnog gaat het goed, je bent technisch en dan je ziet het één foutje. Eén keer een onoplettendheid en je bent je voordeel kwijt. Het is soms ook wel heel hard hoor. Ja, het is eigenlijk gewoon zielig. Het is gewoon een stom spel. Ja. Als we de BMW Bokprijs hadden, nou, misschien was die hier naartoe gegaan. De Bokkenprijs. De Bokprijs, de BMW Prijs. Maar die hebben we niet meer. Die hebben we niet meer. We gaan gewoon verder hoe het uiteindelijk is gegaan. Ja, koning D7 gespeeld. Koning D7 gespeeld. Toren D3. Schaakje, koning C7. Toren D1. Ja. Paard H4. Ja, dat vond ik verrassend. Ik zat zelf te kijken waarom hij eigenlijk niet misschien gewoon B6 kon doen. Ja, dat hadden wij met z'n tweeën, hadden we het erover. Ja. Maar waarschijnlijk kan Zwit gewoon... Nu toren B1 spelen. Spelen. Ja. Daarom ook wilden we naar C6 gaan in plaats van koning C7.
toren maal D1 en nu B6. B6. Want nu als je naar toren B1 speel je toren A8, dacht ja, ik. Ja, en nu verplicht je hem met de loper te slaan, waardoor je toren B8, B8 hebt. Kan doen. En dit is stukken gezonder dan wat het was. Nou ja, dit is gewoon een stuk meer. Ja, en nu geeft natuurlijk een of andere gemene computervariant, die geeft F4. En je kan nog keepen, omdat er heel weinig... Ja, en toren maal B6, en dan toren maal B6, koning maal B6, en dan geeft die koning F2. En dit nou ja, geeft de computer als te keepen. Maar ja. Ik denk ook wel dat dat kan. Maar wit moet heel nauwkeurig spelen. Wit moet wel nauwkeurig spelen. Je moet die pion afruilen en dan wordt het remise. Maar dat is niet zo makkelijk. Nee. In ieder geval het leek alsof je daarvoor had moeten gaan. Maar hij speelde dus koning C7, toren maal D1 en nu paard H4 op zich ook, ziet er ook heel gezond uit. Ja, toren C1 schaak. Toren C1. Logisch schaakje. Koning naar D7, G3 ook logisch, paard F3, koning G2, paard mol E5. Dus nu hebben we een stelling. Zwart heeft een vrij pion op de B-lijn, wit op de H-lijn. Mm-hmm. Ja, dit paard tegen loper zijn altijd interessante... Loper kan... is misschien wel sterker dan het paard hier. Want het zijn wel twee flanken. Ja. Een loper is bij eindspellen bij twee flanken altijd handiger. Want die is wat mobieler. Een loper kan heel simpelweg gezegd van A1 naar A8 in 1 zet. En een paard moet daar een stuk of 5-6 keer voor springen. Om de overkant op een behoorlijke manier te halen. Ja. En als je het pion op twee flanken hebt... dan is het paard dus immobieler. Dus die is lang onderweg. Maar ik denk dat dit gewoon objectief gewoon gelijk is. Ja. Het is een spannend eindspel. Ja. Ik denk dat beide kleuren hebben hier kans om te winnen. Zullen wij eens even kijken hoe het voordeel gewoon wat setjes geven? Ja, precies. Oké. Okay. Laatste set was paard mol E5. Toen is loper B6. Mm-hmm. Paard C6. Toren D1. Koning E8. F4. Koning E7. Dat is een... waarschijnlijk een tijdnoodsetje is dit geweest. Ja. Ja. Ik krijg een beetje een voorkeur voor wit eigenlijk nu, op dit moment. Waarom? Omdat het paard gewoon weinig zwakker heeft. Is dan die loper. Ja. En deze pion op de H-lijn, mm-hmm. die wil naar H8 rennen. En dan kan mooi juist die loper kan misschien meehelpen. En zwart besluit de torens af te ruilen. Klaart daar de stelling mee op? Nou, ik kan zelf nauwelijks schaken, maar ik denk van niet. Simpelweg omdat het enige mobiele stuk van zwart is nog de toren. Klopt. En als je de torens afruilt, dan is het heel erg lastig om zowel met je eigen pion te gaan rennen, als die andere H-pion tegen te houden. Dan word je opgesplitst. Dus zwart zit wel met een paar probleempjes nu. Ja. Hij moet het wel secuur gaan spelen. Het is objectief, denk ik, om mis te houden. Maar zwarte is nu aan het vechten. Mm-hmm. Terwijl daarvoor hadden we een hele andere stelling. Ja. Dus er is heel veel gebeurd in deze partij. Okay. Koning E7, loper C5, schaak, koning F6, toren B1, toren D8. Trouwens, wat ook opvallend is dat beide spelers... nog steeds doorspelen. Dat ze niet gewoon meteen remise hebben aangenomen. Ze willen beide eigenlijk er nog vol voor gaan. Ja. Maar trouwens, wit wint gewoon nu een pion, toch? Ik zie het ook even niet. Toren maal B7. Wit staat nu gewoon pion voor. Zal ik eens even kijken wat hier... Er is heel veel gebeurd hier. Dit ga je winnen, denk ik. Wit wint misschien. Dit wint. Wit. Maar dat is wel heel verrassend. Ja. We gaan gewoon even wat zetten verder gaan. Dan gaan we kijken hoe het er nu voor staat. Ik zie trouwens op dit moment dat Hing Ting Lai in de zaal aanwezig is. Ja. We kunnen zo even vragen over zijn partij. Mm-hmm. Ja. Doen we zo meteen. We gaan dit even kijken hoe het er nu voor staat. Klopt. Wat was de laatste zet? Toren maal B7. Toren maal B7. Toren D2 schaak. Loper F2. Paard E7. Toren B3. Koning, koning G6. Ja. Koning F3. Paard F5. Toren C3. Toren A2. Toren D3, paard E7. Wat? Toren A2? Ja, toren A2. Ja. Paard E7. Nee, sorry, toren D3, paard E7. Ja. G4, paard D5. En dit is de stelling. Ja, lijkt me duidelijk. Zwart vecht voor remise. Gewoon pion achter. Dit is zuur, hè. Dan speel je zo'n lekkere partij. Ja. En dan, ik denk dat je nu... Hoe zit je nu achter het bord? Ik denk dat je al verslagen bent. Ik denk het ook. Ja.
Maar ja, als je je nu kan veranderen, dat je nu zegt van... ik ga er nu vol voor vechten. Ik goed voor zitten. Wat ervoor allemaal is gebeurd. Dan kan je, heb je de kans om Nederlands kampioen te worden. Als je die mentaliteit bezit, ja, als je dan nu kan je Nederlands kampioen zorg worden. Dat je niet verliest. Ja. Ik persoonlijk denk dat de hongerklop al heeft toegeslagen. Dat het echt op is. De koek is op. Ik denk ook, Wit gaat dit winnen. Ja. F5. En dat is toch wel een flinke verrassing als je de partij hebt gevolgd. Ja. Het ging eerst heel goed voor Wit, leek of in ieder geval snel gespeeld. Toen een geweldig moeilijke stelling waar Nick, vond ik, prachtig verdedigde en toen aanvalde. Ja, klopt. Aanviel. En nu is het toch wel heel zuur als je dan zo gaat verliezen. Het is nog niet gebeurd, maar ik denk dat je hier verloren achter je bord zit, verslagen achter je bord zit. Ja, zeker. Ja. Dit is heel pijnlijk. Ja. En het is ook nog heel moeilijk, stel je verliest deze partij, om dan nog terug te komen. Mm-hmm. Dat is het zwaarst. Maar als je het kan, heb je capaciteit om het toernooi te winnen. Julian dan 4 uit 4 of zit ik ernaast? Als het zo als is. Hij wint. Als ja. het zover is. 4 uit 4. Ja. Kijk eens aan. Maar hij heeft zo'n goede mentaliteit. Hè. Hij stond helemaal verloren in deze partij. Hij komt helemaal terug. Ja. Hij gaat nu gewoon nog verder melken. Mm-hmm. Ja. Ja. Ik hoor hier van iemand dat hij in beeld is op het moment. En dat hij heel erg geconcentreerd is en heel erg gefocust. Ja. Kijk, ik zie hem nu ook zitten. Gewoon rustig achter het bord. Ja. Gefocust. Goeie kans. Misschien wint hij wel gewoon het Nederlands kampioenschap. Ja. Hij is in ieder geval fantastisch begonnen. Mm-hmm. Op de chat wordt gevraagd of ik een zware koninginnedag heb gehad. Het was gezellig. Het was heel gezellig. Ja, dat is voor Rob, voor de kijkers thuis. Ja, oké. Okay. Hey, we gaan naar een andere partij. Zullen we naar Hinting? Hinting? Even snel kijken hoe dat is afgelopen? Inderdaad. Of zullen we naar nog een spannende partij die loopt? Wat zullen we doen? Jij zegt het. Jij hebt een zware koninginnedag gehad. Ik niet. We gaan naar Hinting. We gaan naar Hinting. Oké, okay, Hinting Lai speelde tegen Chark Vos. De partij is ondertussen geëindigd. Ja. We zullen het maar gelijk zeggen, Hinting heeft gewonnen, zoals wij verwachten. Het is wel heel knap, want het begon allemaal met C5. Paard G4 kwam hij terug, leek het, maar paard D5 was echt een heel slimme zet, waardoor Wit nog steeds in het voordeel bleef. Mm-hmm. Vervolgens werd er heel veel geruild, ruil, en kregen we een eindspel. En hier waren we geëindigd. En hier zeiden we eigenlijk beide... Wit heeft heel goede kans om dit te winnen. Dit wint Wit op zijn sloffen. Dat was eigenlijk onze boodschap wel. Ja, klopt. En dat is ook gebeurd, maar op een hele bijzondere manier. Hij heeft echt enorm goede techniek getoond hier. Ja, in eerste instantie, toen wij net even meekeken, dachten we... Oh jee, hij maakt het zichzelf nog moeilijk. Maar het bleek allemaal anders te lopen. Ja. Wat is de laatste zet geweest? Torenmaal A7. Torenmaal A7. Toen heeft... nu ben ik bij de verkeerde partij. Even kijken. Ik ben nu net zo'n nieuwslezer die het verkeerde artikel voor zich heeft, volgens mij. Ja, dat is wel apart trouwens, al die nieuwslezers. Toren maar A7, ik ben er helemaal bij. B5. B5. Toren C2. Nog heel veel vraagje tussendoor. Ja. Waarom doe je niet toren C5? Toren maar C5? Ja. Oh, jij gaat mijn schaaktechnische dingen vragen. Ah, ik heb hem. Dan doe je loper D4. Oké, okay, heel veel grapje tussendoor. Oké. Okay. Ik ben blij dat ik het heb gezien. Ja, heel goed. Hartstikke goed. Loper F6 is beter dan G7. Toren C2, ja. Ja. Loper F6. Zorg ervoor dat de koning naar G7 kan en je dekt je zwakte op E7. Klopt. Dat is wel een goede zet. Toren A8. Toren A8. Vind ik goed van Hinting. Stukken afruilen. Heel handig, ja. Wordt het overzichtelijker. Torenmaal A8. Ja, slaan. Lopermaal A8. En C4. C4. Ja, zwart probeert hier met... Wil hierna paard D6 spelen en hopen... Dat hij het kan houden. En hij hoopt dat hij een pion op C3 krijgt... Wat een stuk gaat binden. Ja, zeker. Loper C6. Paard D6. Paard D6. Koning F1. Koning F8. E3. E6. E4. Ja, aha. Dat is apart. Maar ik denk dat hij... begon na te denken dat hij waarschijnlijk een keer F4, E5 moet gaan spelen. Om ook te voorkomen dat die pion op C3 daar een gevaarlijke post wordt. Precies. Ja.
Maar ik vind het bijzonder dat hij eerst E3, E4 speelt. Maar het verandert natuurlijk niks aan de hele partij. Maar het is wel interessant om te zien dat hij het heel rustig aandoet. Ja. Ook koning F1. Maar dat is logisch, want hij heeft hier helemaal geen haast. En ik had het hiervoor over de capaciteit om je fout toe te geven. Ja. Dat zei ik bij Lola, maar dat was niet helemaal een goed voorbeeld toen. Je speelt eerst E3. En vervolgens ga je een paar minuten nadenken. Ja, hij had toch liever op E4 gestaan. Sommige schakers zijn te trots om dan E4 te doen. Die denken van, ja, maar dat is een teken van zwakte. Dan laat ik zien dat ik iets niet heb gezien. Maar waarom zou je dan alsnog niet doen, als het de beste set is? Het is echt heel bijzonder. Ik heb ooit een keer een partij gespeeld tegen Daniel Nauditski. En ik speelde daar loper H3. Had Daniel een rating daarvan? Het is een meester uit Amerika van heel jonge leeftijd. Een goede meester uit Amerika. Ja, 2480. Ja. Maar dat doet er niet toe. Ik speelde loper H3. Mm-hmm. En vervolgens dacht ik... Hij speelde een zet. En vervolgens dacht ik iets van 30 minuten na. Want ik besefte me dat die loper op D3 hoorde. Ja. Dus ik dacht 30 minuten na. En ik vond het zo dom om loper F1 terug te spelen. En loper D3. Ja. Dat het me meer dan een half uur uiteindelijk kostte om het te doen. Ja. Terwijl ik het de hele tijd alleen daarover had nagedacht. Ja. En je wist dat het beste was, maar je bent dat te trots. Ja, klopt. Hinting, mijn complimenten voor E4. Precies, mijn gewoon ook. Gewoon niet te trots zijn, gewoon aantonen. Respect. Inderdaad. Oké, wat werd hier gespeeld? Loper D4. Loper D4. Loper. Koning E2. Rustig aan. Koning E7. F4, daar is die. F4. F6. Ja, ik had hier een keer E5 verwacht met zwart. Maar dat kan toch nog, denk ik? Dat is zwaar, ja. G4. G4. Koning D8. Die gaat waarschijnlijk naar C7 lopen. Nu kwam een mooie zet. Hinting speelde hier G5. Ja. Wat doet G5? Als je slaat, dan wil je E5 spelen. Het zorgt ervoor dat E5 wat minder makkelijker kan. Makkelijker kan, bedoel je? Ja, dat ze zwart zelf geen E5 kan spelen. Oh, dat ook, ja. Ja, en dat je ook zelf E5 gaat spelen. Ja, absoluut. En wat doet E5? Wat is de kracht nou van E5? Ja, behalve dat je... Nou ja, dat je gewoon de hele damevleugel gaat oppakken. Je rolt hem gelijk op, ja. Het is gewoon meteen stuk in een doosje. Want dan heb je een vrije A-pion en die is niet meer te stoppen. Mee eens. Daar moet je minstens een stuk voor geven. Dus G5 is een mooie zet. Ja. Chark speelde toren C7. Koning C7. Ja, en dit vind ik zo knap. Hè? Je bent dan heel rustig aan het... je voordeel aan het vergroten. En opeens zie je een tactische mogelijkheid om het partij meteen te beslissen. En dat is toch echt heel knap als je kunt switchen tussen beide spelmanieren. Het rustig uittikken wordt een stuk makkelijker als je dit soort dingen tussendoor ziet. Ja, klopt. Er stond Karpov ook heel erg bekend om. En ook Capablanca. Capablanca was een van de beste technische spelers ooit. Was heel goed in heel rustige eindspelletjes uit te melken. En dan vervolgens zag je dan altijd heel vaak een trucje. En dat werd dan een petit combination à la Capablanca genoemd. Wat ook in het verslag stond trouwens bij een van de partijen. Kijk eens aan, je leert hier niet alleen schaken, maar ook Frans. Ja, precies. Ja. Lopermaal B5 gespeeld. Paardmaal B5 en iedereen ziet het al. Hè? Ja. Torenmaal C4 schaak. Ja. Koning D7 en A4. En A4. Ja. Maar je moet nog wel één zet verder kijken. Ja, paard inderdaad. C3, paard C3. Koning D3 en E5. Ja. Maar hij had hier correct gezien dat het pion-eindspel gewonnen was. Ja, we gaan het even uitvoeren. Torenmaal C3, loopmaal C3, koningmaal C3, maal F4 en maal F6. Ja. Nou ja. En waarom is dit gewonnen? Omdat deze twee pionnen... zijn voor de koning van zwart, maar je hebt nog een vrije A-pion extra. Dus je kan nooit beide troepen afstoppen. Ja, ja. En zwart zal nog wel proberen om op de koningsvleugel wat te doen, maar de witte koning kan in zijn eentje die pion. Je gaat met z'n tweeën op het doel af en de keeper die kan er maar eentje uiteindelijk tegenhouden. Ja, dat is nou weer grappig. Ik had gisteren, deed ik hetzelfde met... Stefan Kuipers. Mm-hmm. En die vond het zo stom dat hij op een gegeven moment had gezegd... dat hij het met voetbal zat te vergelijken. Ja. Jij het ook al. Ik zal dat niet meer doen. Ik zal het niet meer doen. Nee, inderdaad. Hè? Ah, ja, we vinden voetbal eigenlijk gewoon heel leuk, toch? Nou, ik vind het wel leuk dat ze tijdens voetbalpartijen zeggen... dat het wel een schaakspel lijkt. Nou, dan snappen jullie er helemaal niets van, jongens. Maar dat, nee?
dat wilde ik dan tegen de voetbalcommentatoren zeggen. Okay. Schaakspelletjes zijn leuk. Zijn leuk. Ja, en het is niet saai. Nee, het is niet saai. Oké, Gema of 6 gespeeld. Er kwamen nog een aantal zetten die we jullie niet onthouden. Willen we die ze niet onthouden? Nee, dat willen we ze niet aandoen. Nee, oké. Het is hartstikke uit. De koning de loopt naar koning F2. Loopt naar F2 of F3. En je houdt de pionnen tegen. En vervolgens met beide fronten loop je door. En het is afgelopen. Ja. Oké, dus we hebben nu gezien dat Hing Ting, die heeft dan 4 uit 4. En dan is hij in zijn eentje, aangezien Roger Remis heeft gespeeld, is hij koploper. Ja. Roger Remis, snelle Remis tegen Jan van Overdam. Ja, clubgenoot trouwens. En teamgenoot en goede vriend. Dus ja, misschien is dat, ze heeft dat meegespeeld. Ik begrijp dat wel. Hè. Het toernooi is nog jong, je weet het tegen Hing Ting moet spelen. Soms kan het fijn zijn om een rustdag te nemen. Te nemen zeg ik, omdat je hebt eigenlijk geen rustdag. Maar omdat je snel Mise speelt, krijg je een rustdag. Ja. Dat, ik zag dat nog met een match tussen Aronian en Anand was dat volgens mij. Nee, Aronian en Kramnik. Kramnik, dat was die speelde match, ja. Gigantisch mooie partijen. Alleen soms moet je ook gewoon even weer op energie komen. Klopt. Dus ze hadden er eentje tussen zitten en dat was een vrij rustige remise. Ja. Is dat dan een schande? Nee, dat is gewoon logisch. Ja. Spaar je krachten zijn voor de echte duels. Ook zij zijn menselijk. Mm-hmm. En wij zeker. Even kijken. Waar gaan we dan nu heen? Ik vind het eigenlijk wel tijd worden voor Arthur tegen Alwin, of zullen we nog een partij bekijken die nog draaiende is? Ja. Zullen we eens kijken naar suggesties van de kijkers? Ik vind de Rosa Ratsma tegen Catalijne, is dat niet? Ik heb de partij niet gezien, maar het zijn wel twee toppers uit die groep. Die partij was niet echt, wat ik nou zeg, heel spannend. Ik ga even kijken naar de redactie. Zijn er nog partijen, redactie? Annemaja, even kijken. Hoe staat Annemaja ervoor? Annemaja. Even kijken. Zie jij hem staan? Zie ik hem staan? Onderaan. Tegen Angelique Osinga. Daar. Ja. Annemaja. Nou, er staan nog veel stukken op het bord. Ja. Het is een eindspel. Ja. Zullen wij het eens snel gaan bekijken? David? Ja. Oké. Okay. Dat kan. Het zijn 40 zetters. Daar zijn we zo doorheen. E4, E5. E4, E5. Paard F3. Paard C6. Loper B5. A6, loper A4, paard F6, rokade, B5, loper B3. Wacht even, rokade, B5, ja? Loper B3, loper E7, toren E1, rokade, H3, D6. Ik weet dat jij Spaans speelt. Dit is nog allemaal bekend, hè? Ja, H3 is de anti-martial. Ja. Normaal speel je C3, maar dan speelde D5. En op het moment is dit meer helemaal trek. Uitgeanalyseerd tot en met Z35 of zoiets dergelijks. Niemand heeft daar meer trek in. Ze spelen allemaal hier H3 tegenwoordig of A4. Martial wordt gezien als remise met allemaal wilde offers, maar uiteindelijk toch remise, toch? Ja, klopt. C3? D6. Ja, D6, dus. C3. C3. H6. Hey, C3 is ongebruikelijk trouwens hier. Ja. Waarom? Sorry. Ik ben in de war. Ik dacht al. C3 is normaal. Normaal speelt zwart hier, als hij Marshall speelt, speelt hij loper B7. En dan speelt hij D3. Want dan kan hij nu komen met zetverwisseling in de hoofdvariant. Ja, en dat is iets wat je, als je Marshall speelt, liever niet heel vaak. Maar misschien was dit gewoon volgens plan. Dat zal wel. C3. Ja. H6. Is dat ook nog normaal? Het is een mogelijkheid. Je hebt paard A5, dat is de Chikorin variant. Je hebt loper B7, dat is de Zaitsev variant. Je hebt ook wat aparte systemen. Je kan paard D7 doen, dat heeft Karpov wel eens gespeeld. Je hebt A5. Heel veel mogelijkheden. Maar je hebt H6, dat is een variant die veel is gespeeld door Smyslov. Smyslov, wie maar kent hem niet? Het is een beetje een oude variant en op het moment niet in zo'n goede conditie. Maar het is een van de zetten die gespeeld wordt. En toen volgde D3. Ja, dat is dan weer kenmerkend voor Annemaja, vind ik toch een beetje dat ze vaak niet aandurft om principieel te spelen. Toch principieel zou D4 zijn, lijkt mij. Ja, precies, D4. Ja. Daar is niks mis mee. Dat is gewoon beste zet. En logisch. D3 is gewoon heel passief. Ja, maar ik vind een 10 zetten theorie en dan gewoon lekker rustige zetjes doen, kan ik me ook wel wat bij voorstellen. Ja, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant, je moet soms ook een beetje durf tonen, vind ik.
Misschien, maar de deur zal verderop in de partij nog komen, denk ik. Dat is waar. Nou, ze doet het rustig aan. Loper D7, ja. Paard D2, paard H7. Paard H7, dat is een beetje een apart plan. Plan is, neem ik aan, F5. Maar ja, dat kan maar nog niet, dus eerst moet je een andere zet doen. Plan is paard G5, maar ja, en dan? We gaan zien hoe het verder gaat. Ja. Paard F1, ja. Paard G5, daar is die. Ja, ik vind dit niet echt... Ik sta niet om te springen wat dit paard gaat doen. Maar het paard... Het is wel leuk aan het springen trouwens, ja. Maar ik weet het niet. Ik kan er te weinig over zeggen. Ik denk dat het misschien niet nauwkeurig is. Grootmeesters zullen het anders doen. Maar ik word hier ook niet heel ongelukkig van. Nee, dat is waar. Nee. Zwart staat heel solide. Loper D5. Vind ik een goede zet. Dat vind ik ook een goede. Ja, pent een stuk en dat kan nooit kwaad. En bereid D4 voor. Ja, en nu is het misschien alweer duidelijk waarom dat paard op G5 niet zo handig staat. Dat als het op F6 zou staan, dan zou loper D5 minder goed zijn. Klopt, dan had je hem kunnen slaan. Ja. Toren B8. Toren B8. Mm-hmm. B4. Dit is echt een mooie zet. Waarom? Het legt de zwaktes vast. Legt A6 vast. F en A6. En Wits plan is om nu A4 te gaan spelen. En dan die zwaktes onder de korrel te nemen. Dan wordt er inderdaad waarschijnlijk een keertje afgerad op B5. En is B5 voor altijd een beetje een zeurpunt. En wit heeft ook dan de open A-lijn. Mm-hmm. Goeie zet. Waar ze met haar torens binnen kan dringen. Paard A7. Paard A7. Ziet er een beetje geknutseld uit. Ja, dat klopt. Maar ze heeft wel een duidelijk plan. Ze wil paard C8, paard B6 spelen. Maar het duurt wel heel erg lang. En ze wil misschien C6 spelen. Ik snap het wel. Loper B3. Oh ja, en ze voorkomt A4. Ja. Oké. Loper B3. Ik ben er wel mee eens. Loper B3. Dus zorgt weer dat A4 erin komt. Koning H8. Koning H8. Ja. Ja, maar toch een beetje tegenspel weer. Ja, maar toch op de een of andere manier deze paarden van zwart is dan toch een beetje apart. Ja, nou, dan gaat er nu eentje af, dus dat scheelt dan weer. Ja, dat scheelt weer. Wat is hier gespeeld? Paardman G5. Oké. Loopman G5. Dame H5. Ja. En ik denk dat dit ervoor zorgt dat er een soort van grote afdeling gaat plaatsvinden. Waardoor wit waarschijnlijk een fractie beter staat. Of zit ik ernaast, David? Ik denk dat wit ietsje beter staat, maar het is niet heel veel. Nee. Maar het is plezierig. Het is plezierig. Het is wel zo concreet. Je hebt een zwakte gemaakt of een potentiële zwakte op B5 gaat er komen. Ja, en je hebt ook voor je paard, die heeft een mooie toekomst misschien op D5 ooit een keer. Ik snap, ik had het zelf niet gespeeld, maar ik kan er wel mee leven. Nee, jij had al lang een stuk geofferd natuurlijk. Toch? Waarschijnlijk. Ja, oké. Okay. Loopman G5. G6. Oh nee, G6, loopman G5. Dame G5, maal G5, maal G5. Paard E3 gaat naar het sterke veld. Ja. C6 houdt het sterke veld tegen. Hé, maar toch nog even om erop terug te komen. Annemarie Kazarian, Angelina Osinga heeft wel een enorm ratingverschil. Zou jij tegen iemand met 500 punten minder, op papier natuurlijk, hè, het zegt allemaal niet zoveel. Maar ja, zou jij daar zo graag zo'n eindspel tegen willen spelen? Ik bedoel, er lijkt niet zoveel aan de hand te zijn. Zou je het niet liever gewoon... Nou, het is wat je ligt. Ja, precies. Als Annemarie, zoals jij zegt, houdt van dit soort stellingen, een iets rustigere aanpak heeft, en daar goed in is, en daar ook de ratingpunten mee verdient, ja, dan snap ik dat wel. Ja. Zelf had ik gewoon op de damevleugel aangevallen. Ja. Maar ja, ik snap het wel. Weet je, het toernooi is nog lang, je kan er eens goed voor gaan zitten. Ja, en je loopt ook hier... Kijk, wit staat duidelijk een tikkeltje beter. Ja. En je loopt ook, denk ik, niet zo echt het risico om te verliezen hier. Nee. Dat is ook een enorm voordeel. Ik snap het wel. Maar ik had het zelf inderdaad niet gedaan. Misschien. Nee. Maar ja, als je goed bent in eindspelletjes en ja, daar heb je vertrouwen in, waarom zou je dat niet doen? Ja, dat is waar. Oké, okay, ja. C6 gespeeld. Toren D1. C6. Ja, C6 gespeeld, ja. Toren D1, toren D8. Ja, toren D1. Ik snap, welke toren is er in? Toren A. Ja, deze set vind ik moeilijk te begrijpen. Ik had hier A4 verwacht. Zwakte vastmaken, vastleggen. Nou ja, gewoon de A-lijn te openen. Ja, maar inderdaad, je creëert dus iets. Ja, precies.
Goed, toren AD1 heeft ook zijn charmes. Want nu komt er D4 natuurlijk in de stelling. Ja, en dan krijg je het grote centrum waar je altijd van hoopte. Ja, en er komen ook dan weer nieuwe zwaktes. Bijvoorbeeld veld D6 kan zwak worden. Ja. Oké. Okay. Ik snap hem wel. Ja. Toren D8. Welke toren? Toren BD8. Oké, okay. D4. Dat zie je vaak, hè, dat de torens elkaar kopiëren. Als de ene toren, als de A-toren gaat, dan gaat ook van de tegenstander de A-toren. Ja, maar dit was de B-toren. Ja, maar in ieder geval dezelfde flank. Ja, zodat je altijd zorgt dat je de zware stukken op dezelfde lijn houdt. Ja. Dat er niet in één keer iets gigantisch open kan gaan. Wordt daardoor het schaakspel eigenlijk niet een beetje saai? Doordat er gewoon gekopieerd wordt? Het is wel zo makkelijk in deze fase. Oké. Okay. D4. D4. Daar is die. Koning G7. Toren D2. Toren D2. Met simpele idee om gewoon torens te verdubbelen. Inderdaad. En je kan altijd op meerdere lijnen verdubbelen. Goeie zet. Ja. Loper E6. Je ziet trouwens toch nog dat dit paard toch een beetje... Een beetje buitenspel staat, hè? Ja. Want het kan wel naar C8, maar heeft het daar echt veel te zoeken? Nou ja, als het ooit een keer via C8, B6 naar C4 of zo kan komen. Maar ja, dat duurt heel lang. En ondertussen heeft wit heel veel andere zetten gedaan. Mm-hmm. Maar ja, dan zou ik het... Wit duidelijk beter. Of duidelijk een beetje beter. Duidelijk een beetje beter. Maar loper E6 vind ik wel een zet waar we iets van moeten zeggen. Is dat nou een heel goede zet of is dat juist een... Je creëert wel... Wit heeft geslagen, neem ik aan. Ja. Ja, nu creëer je wel heel veel dubbelpionnen trouwens. Dit is allemaal dubbelpionnen. Vooral G6, G5 maak ik me zorgen om. Het zijn wel eens twee zorgenkindjes. Het is niet mooi. Nee, dat klopt. Het zorgt er wel voor dat er vaak paarden wat lastiger bij kunnen komen door al die dubbelpionnen. Ja. Maar is het niet al heel simpel dat je nu dreigt te slaan op E5 en dan terugslaan en dan met paard G4 een pion gaat aanvallen die niet meer te dekken is? Ja, het zit er wel in, ja. Ja, want volgens mij deed Anamaya, die slaat ook op E5 en nu ziet Angelique ziet het ook en die besluit niet terug te slaan. Ja, begrijpelijk. Ja. Dus zie je dus eigenlijk dat loper E6 was een fout. Maar ja, aan de andere kant, het is duidelijk dat wit heel plezant staat. En dat het heel moeilijk is om te verdedigen. Ik kan me voorstellen dat je dan fouten gaat maken. Als Anamaya hierbij kampioen wordt en alles wint, dan zegt niemand dat haar speelstijl niet goed is, denk ik. Nee. Dat zeg ik ook niet. Nee, oké. Het is gewoon een beetje Karpov-achtig. Hè? Mm-hmm. Maar Karpov is ook een aardig eind gekomen. Ja, die is zeker een aardig eind gekomen. Dat is niet de eerste, de beste maar natuurlijk. Ja, ik heb toch liever nieuwe tal, hè? Ja, dat wil iedereen. Die zoeken we zometeen wel in andere groepen. Precies. Loper E6 dus. Ja. Loper maal E5. Ja, wit wint gewoon een pion. Ja, en Anna pakte... Het is nog niet gespeeld namelijk. Anna pakte door op D5. En, wat is hier gespeeld? D5. D5, ja. En E D5, C D5. Ja. En dan vind ik dat Anna weer een goede zet doet. Hè. De paard heeft het functie gehad. Die heeft die pionnen onder druk gezet. Nou, en nu gaan we door naar een ander veld. Lekker omspelen. Paard G4 of paard C2? Paard C2 gespeeld. Ja, dat is nog mooier. Is nog mooier. Paard C2. Wil naar D4 toe. Toren C8, paard D4. Ja. Toren E8 en dan toren E3. Ja, mooi gespeeld. Ja. Duidelijk gebruik gemaakt van alle... Ja, de stelling is duidelijk wat veranderd. En ze maakt gebruik van alle veranderingen. Mm-hmm. Inderdaad, de F-lijn is nu al open. Misschien kan daar wat gebeuren. Veld D4 vrijgemaakt voor paard. E6 onder druk zetten, dat is derde het zwakke punt. De rij is helemaal voor wit. En G5 is ook zwak. Ik ben er helemaal content mee. Ja. Ik denk dat Angelique wel een goede zet speelt. Die speelt paard C6. Ja, paard moest een keer in het spel komen. En als de paarden worden afgereld, wat is het dan voor stelling, David? Nou ja, het is een toren-eindspel met een pion meer, hè? En wat zijn de regels over dit soort toren-eindspellen? Wat kan je erover zeggen? Ja, nou ja, dat wit duidelijke winstkansen heeft. Maar ja, in het toren-eindspel, Tarras heeft ooit gezegd, alle toren-eindspelers zijn remise. Nou ja, dat klopt niet helemaal. Maar er zijn wel meer remise kansen. Ja, je hebt altijd eeuwig schaakkansen met twee torens. En zeker. Één toren tegen een pionnen toren is vaak remise. Bijna altijd, ja. Goeie zet van Angelique. Maar ook opvallend... Zij speelt paard B3. En dat is nog misschien wel een veel betere. Mooie zet, hè? Mooie zet. Want waar gaat het paardje naar heen? Ja, nou, dat weet ik wel. Naar C5. C5. Genieten op C5. Dat kan je zeker zeggen. Inderdaad. Met volle teug. Ja.
valt twee zorgkindjes aan. Ja. A6 en E6. Maar Angelique beseft het. Maakte het veld vrij voor de toren op C6 en speelt het paard daarom weg. Paard E7. Paard E7. Ja, goed gespeeld, ja. Want het paard krijgt misschien een mooie functie op F5. Klopt. En Anja Maya beseft dat ook weer en speelt daarom G4. Ja, maar dit is toch... Dat is een lastige zet. Een kleine concessie. Nadeel is namelijk dat we nu een achtergebleven pion krijgen op H3. En je komt moeilijker bij G5. Ja, dat ook. Want je kon altijd met een koning op G4 komen. Aanvallen. Of een toren op G3, zodat je wat kans had om die zwakke pion te vallen. Nu is die ontastbaar geworden. Klopt. Alleen een paard kan erbij komen. Vind ik wel grappig. Angelique heeft G4 uitgelokt. Nou, is ze tevreden mee. En gaat weer lekker terug naar C6. Ja, dat is opvallend. Mm-hmm. Waarom raar doen als het ook zo kan? Ja, ze wil eigenlijk... Ze wacht gewoon. Ja. In plaats van Peter Ipma, wat we hebben gezien. Ja. Wacht ze gewoon totdat... ze inderdaad. Laat het haar bewijzen. Anna Maya bewijst het maar, dat is de boodschap. Ja, klopt. A3 is gespeeld. Ja, rustig. Tora A8, profilactisch. En... koning G2. Nee, paard C5 gelijk. Oké. Okay. Ja. Oh, wint de pion. Welke pion? Oh, toren A8. Toren A8, ja. Toren H8. Nee, toren A8. Oké. Okay. Ik schrok al. Paard C5. Ja. Ja. En nu, als je naar de toren... Ik weet wat de volgende zet is, die heb ik net gezien. Als je naar de torens kijkt, de torens van zwart en van wit. Welke torens vind jij nu gelukkiger staan? Ja, ik weet niet zo goed. Ik vind die toren op D2 heeft toch eigenlijk geen nut meer? Nee, die moet ergens heen. Op E3 heeft die toren ook niet zoveel nut meer? Nee, zwarte toren staan dan wel wat beter. En wat Angelique nu doet... A5 ziet er... Inderdaad. Ik vind het goed uit. Ze lost haar zwakte ermee op. En ze slaat toe op het moment... natuurlijk wel een nieuwe zwakte op B5. Klopt, maar ze slaat wel toe op het moment dat die torens van wit een beetje gedesoriënteerd lijken te staan. Klopt, zeker. Nu heb je een keer de kans om een keer te dubbelen over de A-lijn. Of een keertje druk te kunnen zetten op of A3 of C3. Ja, precies. Ja, leuke zet. Ja, zeker. Paard B7 is daarna gespeeld. Dat is ook een leuke zet. Het paard is helemaal van... Ja? Hij begon ooit een keer op C2. Toen ging ze naar D4, D4 B3, C5, B7 en nu naar D6. Het is losgeslagen. Ja, waar moet dat eindigen? Nou ja, dat gaat gewoon heel simpel. Het gaat B5 aanvallen. Ja. En E8 en los het maar eens 1, 2, 3 op. Ja, dus misschien is A5 toch gewoon toch weer hetzelfde een beetje als bij Peter Ipma. Dat is toch... Toch te ambitieus. Te ambitieus. Waarom iets doen als je het niet hoeft? Ja, oké. Okay. Er is geslagen op B4. Aanval B4. Toren F8. En toren F8 is een zet die uitleg verdient. Nou, het is heel logisch. Toren op E8 zal aangevallen komen te staan naar paard D6. Mm-hmm. Toren op E8 heeft op dit moment geen functie meer. En toren F8 wil ze waarschijnlijk iets als toren F4 gaan doen. Gecombineerd met D4 om tegenspel te creëren. Ja. Inderdaad. En het pakt gewoon wat ruimte. Ik vind, of in ieder geval, het gaat binnenkomen een keertje. Ja. Ik vind het wel initiatiefrijk gespeeld. Ja. We gaan kijken hoe het uitpakt. Paard D6, toren B8. Toren A. Toren A B8, ja. Ja, nu is ze wel de A-lijn kwijt. Dat vind ik dus jammer. Ik ook. Dan ben je... Een open in de A-lijn met A5. En drie zetten later moet je concessies doen. En moet je de A-lijn weer inleveren. Maar ja, het is moeilijk om een alternatief. Ik heb een alternatief trouwens. Misschien kan je D4 spelen. Of er nog een pion. D4. Ik ben een leek. Ik sla met mijn pion. En nu wil paardman B4 doen. Oh, ik zie al wat er gaat gebeuren, ja. Er komt zometeen een echt beest op D5 te staan. Ik wil een beest zetten op D5. Ja. En het liefst dan nog een keer toren A1 doen. En hopelijk een keer jouw koning mat zetten. Ja. Stel... Met een keer paard F4 of zo. Stel, je gaat verder met paard mat B5. Ja. Paard D5. Of eerst toren A1. Toren A1. Even nauwkeurig. Ja. Koning G2. En paard D5. Ja. En wat ga je nu doen? Is niet eens zo makkelijk meer. Misschien is de koning naar H2 wel het nauwkeuriger. Ja, dat zou kunnen. Anders heb je meteen paard F4 schaak. Ja. Nu ook paard D5. Ja, toren F3 kan dus nu niet meer. Nee. Dat is wel weer jammer. Nee, misschien is
Nou, ik weet het niet. Dit is niet zo makkelijk. Nee, en het grappige is, wit staat nu twee pionnen voor. Maar probeer er maar eens één te bewegen. Ja, precies. Wit, ik denk dat het enige plan voor wit is om dat paard een keer te ruilen. Ja. En ik denk nog steeds wit staat goed, maar je hebt hier wel goede kansen nog. Ja. Waarschijnlijk gaat... En je ziet ook meteen die pion op H3 is toch zwak geworden door die G4 opstoot. Stond dus de pion op G2 nog, dan was het een heel ander verhaal. Klopt, klopt, geweest. Je zult een keertje moeten oppassen voor paard F4, toren A8. Ja. En, of een keer toren F1, goed getimed. Ja, het is toch wat probleem om op te lossen. Ongetwijfeld nog steeds goed voor wit. Misschien is dit wel een manier om... ook chaos een beetje. Toch wat chaos te creëren, ja. Om toch wat kansjes... alles of niets spel. Anders kan je er misschien wel eens een keertje heel geruisloos van afgaan. Ja, want na toren AB8 neem ik aan dat ze toren A2 heeft gespeeld. Ik vind het een goede suggestie, David. Dankjewel. Toren A2. Ja, gespeeld. Toren A2. Ja, nu heeft wit de open lijn en dreigt al meteen toren A6. Toren F4 is gespeeld. Toren A6. Ja. Paard E7. Toren A7. Koning F8. Ja, koning G2. Wit heeft duidelijk progressie gemaakt. Ja. Heeft een toren in de stelling erbij. Een paard in de stelling. Koning G2 vind ik ook een mooi zet trouwens. Dit wordt dweilen, denk ik. Ja. Paard C6 is er gespeeld. Toren C7. Mm-hmm. Toren B6. Nou ja. We hadden het al over gekunsteld eerder. Dit is ook een vrij... Gekunsteld? Gekunsteld. Gekunsteld? Gekunsteld is het woord, ja. Niet geknutseld. Maar ik wilde je niet verbeteren. Is het gekunsteld? Gekunsteld, ja. Ik vind geknutseld. Goed leuk klinkt. Ja, sorry David. Schaaktechnisch ben jij beter, maar hierop ga ik jou echt corrigeren. Is goed. Gekunsteld. Oh, ik zie trouwens die idee van toren B6 is om even op E5 te slaan. Klein trucje. Ah. Ik denk al, wat is precies het idee? Het is niet alleen C6 te dekken, maar om op E5 te slaan. Maar het blijft... Hey, kijk, het gaat gebeuren ook. Waar toren E2 is er hierna gespeeld. Toren E2 vind ik een beetje... Ja, dat is dus gemist, denk ik. Ik denk dat Anna-Maja dit heeft gemist. Of dat ze het uitlokt. Ah, we zullen zien. We zullen zien hoe het uitpakt. Toren E2, paard maal E5. Toren maal E5. En nee, nu wordt er gespeeld paard C8. Oeh. Hoe gaan we zeggen? Zwietsenzoek? Tussenzet, jongens. Zwietsenzoek. We leren hier niet alleen Duits, maar ook Frans. Het is, Frans en Duits, ja. Het is een leuke zet. Ja, maar wat komt daar op? Ah. Maar het wordt mooier, hè? Ja, paard C8. Heel mooi. Toren C6. Toren C6, ja. Toren maal C6. Paard maal C6. Toren maal E6. Toren maal E6. Schitterend gespeeld. Ja. Toren C4. Toren C4. Paard D6. Toren maal C3. Is dit nog makkelijk te winnen? Ik denk het wel, hè? Ja. Toren maal G6. Paard maal B4. Paard maal B5. Ja, het is te veel. Dit drie pionnen op de koningsvlucht. Ja. G5 gaat eraf. Je krijgt drie vrije pionnen. En je moet alleen even rekening houden dat je die pion moet tegenhouden. Maar dit moet is wel tot zover. Ja, tot zover is de stand. Ja, dit zal Anna-Maja wel winnen. Ja. Ik denk het wel. Hm. Nou, toch knap. Toch apart. Want ze heeft dus gekozen om een heel klein voordeeltje in het eindspel te kiezen. Terwijl ze ook anders had kunnen spelen. Mm-hmm. En heeft gedacht van, ik speel lekker safe. En ik ga kijken of ik dat kan winnen. Maar met alle respect, ze speelt het soeverein uit. Lijkt het erop, hè? Ja, het lijkt erop. We moeten niet de fout maken zoals de eerste dag dat er mensen zeiden... Arthur Pijpers krijgt klappen. En dat hij bleek te winnen. Ja, precies. Anna-Maja gaat het winnen. Ja. We zijn bijna aan het eind van onze uitzending. Ik wil toch nog heel veel kijken hoe het is nog verder gegaan met onze hoofdpartij op bord 1 van de jongens. We hadden op een gegeven moment een eindspel met een pion minder voor Nick Maatman. Mm-hmm. En we dachten dat wit goede kans had om te winnen. Ja. Hoe is het verder gegaan? Paard E5 was de laatste set. Ja. En toen is er F5 gespeeld. Ja, dat was mijn suggestie. Ja. Koning F6, loper H4, ja. Logisch. Koning E5, loper G3, ja, heel rustig. Koning F6. Ja. Dus eventjes met een handigheidje heb je H2 gedekt, geen zet verloren. Loper op een betere plek gekregen. En je slaat nu inderdaad op E6. Mm-hmm. En je moet wel koning maar E6 doen, want anders zullen die twee pionnen te hard gaan. Hè? Ja, daar zit wel wat in. Ja. Kern van waar. Koning maar E6, inderdaad, en H4. Ja. Paard B4,
Toren E3, koning F6, loper E5, koning G6, H5, koning H7, toren B3. En de rest is techniek, hè? Of ga ik te hard? Ik denk dat de rest techniek is. Kan je wel gerust. Maar het feit dat we erover na moeten denken, betekent toch dat het wel techniek moet. Het wel techniek vergt. Dit is zeker techniek. Want je moet je afvragen. Kijk, een droomscenario voor zwart zou zijn om zowel het paard als de pion te ruilen voor de laatste pionnen van. Ja. Wit. En zelfs dan? Maar zelfs dan, hè? Torenloper tegen toren is, is objectief remise. Maar je moet dat 50 zetten lang laten zien. Ja. En dat zeker op bord 1, superspannende partij, is dat heel spannend. Grootmeesters winnen het ook nog van elkaar. Vaak. Ik heb ooit een keer een verhaal gehoord van een speler. Die heeft het 17 keer in zijn carrière gehad. Dus een grootmeester uit Engeland heeft het 17 keer gehad. Ja. En 14 keer gewonnen. En 2 keer remise. Ja. Nee, 3 keer remise. Ja. 1 keer dat hij zelf die toren had. Ja. En 2 keer dat die toren lopen. Ja, het is berenmoeilijk. Ja. Nou, gelukkig zit er een jongen bij ons op de club, Wouter Spoelman. En die vroeg ik dan, hoe moet het nou? En die zei, oh, het is heel simpel. Je moet je koning zetten op de kleur waarvan de loper niet is, op de tweede rij. Dus in dit geval, als alles eraf zou gaan, zou je de zwarte koning op E8, bijvoorbeeld. Nee, op de tweede rij moet je zetten. Dus op F7 zou een veld zijn. Ja. En dan moet je je toren op D7, volgens mij was het. Ja, klopt. Ja. En dan is het remise. Maar grootmeesters verliezen het ook. Ja, klopt. Dus heeft heel veel trucjes die hij kan proberen. En uiteindelijk wordt het remise volgens mij met een padgrap, toch? Ja. Dat je toren steeds weggeeft, maar dat hij niet kan worden geslagen vanwege pad. Ja. Nou jongens, ga er maar aan staan. Ik denk dat het droomscenario nog wel een beetje ver weg is voor, ik denk het voor Nick. Want hij moet ook uitkijken voor dingen als toren B8, toren H8. Ja. En de loper is van een goede kleur. Ja. Want de H-pion gaat promoveren op een zwart veld. Klopt. Dus je hebt ook geen desperado's dat je je paard alleen maar voor die G-pion hoeft te geven en je torens afreelt. Gaat allemaal niet werken. Nee, dus ik geef ze een overlevingskans minder dan 10%. Minder dan 10%? Ja. Dan hou ik het... Ik ben het met je eens. Ja, David, we gaan zo meteen afsluiten. Ik wil dan toch iets aan jou vragen. En ik weet dat je het niet met me eens bent. Arthur Pijpers heeft dus verloren van Elwin. Ja. Dat de partij leek heel makkelijk voor Arthur te worden. Alleen hij liet zijn dame vangen en heeft verloren. Ja. Arthur Pijpers is een nul. Hij heeft nu 2,5 pond uit 4. Ja. Elwin heeft er 3,5. En laten we zeggen, Julian, als die gaat winnen, krijgt hij er 4. Ja. En Jordan heeft er, denk ik, ook 3,5. Ja. Wie tip jij voor kampioen? En vergeet ook Anne en zo niet. En ik moet even kijken wat Anne heeft gespeeld. Anne heeft ook 2,5 punt. Heeft gewonnen. Anne heeft gewonnen. Anne heeft gewonnen van Jonathan Donkers. Ja. Ik vind het... Arthur, ik gun het je best. Maar ik vind het leuk dat de favoriet altijd niet zo makkelijk naar de overwinning loopt. Ik heb natuurlijk zelf ook heel veel jeugdkampioenschappen meegemaakt. Het is altijd... Er gebeurt van alles. Het is lang ook, hè? De favorieten winnen eigenlijk nooit. Nee, het is lang. Ik denk dat Arthur en Anne het heel zwaar nog zullen krijgen om te winnen. Ze hebben al natuurlijk al 1,5 punt verloren. Ze moeten nog tegen elkaar. Ja. Ik denk, hoe Julian speelt, denk ik dat Julian kampioen wordt. Nou ja, weet je, met jeugdtoernooien, het gaat vaak om heel andere dingen. Die rating die is gebaseerd op toernooien en competitie die je speelt tegen volwassenen. Ja, zeker. Als je tegen jeugdspelers speelt... Is het vooral je zenuwen. Je ziet het, de partijen, voor mijn gevoel, gaan ze veel meer op en neer dan partijen tegen volwassen mannen. Klopt. Het is gewoon een rare boel. Je kan dat niet helemaal... Je hebt het niet op orde. Zenuwen, je weet dat mensen kijken, er zitten camera's bij... Ja, het is gewoon... Openingen het is die het toernooi van het jaar, hè? Eigenlijk wel. Ja. Openingen die je altijd speelt, die je opeens nooit meer krijgt. Of juist, je krijgt 10 keer Siciliaan. Ja, klopt. Ik ga een clubgenoot tippen. Ik weet dat jij denkt dat hij geen kans maakt. Ik denk Elwin. Elwin heeft volgens mij heel slecht gespeeld tot nu toe. Heeft wel 3,5 punt, wat knap is. Als je al 3,5 punt hebt met slecht spel. Ik heb hem een paar keer gezien bij mijn team. Ja. Hij kan echt goed schaken, zeker met wit is je link.
Ik denk dat hij hij heeft nu mentaal wel de topfavoriet verslagen. Ja, ik denk dat geeft wel een kick natuurlijk. Ik denk dat hij mentaal misschien wel de sterkste van allemaal is. Anne, die is te wisselvallig. Nou ja, Arthur heeft nu een knal gehad. Jordan is te jong, denk ik, om het nog te winnen. Maar ja, hij zal zeker de verrassing van het toernooi zijn. En Julian, ik denk, ik ga voor Elwin. Oké. Wat zetten we erop? Nou, bij jou is het altijd bier. We zetten er een biertje op. Oké. Wij gaan afsluiten. Ik hoop dat jullie allemaal hebben genoten. En de camera in kijken natuurlijk thuis afsluiten. Dat is altijd leuk. Veel plezier en we hopen dat we de uitslagen goed hebben. Niet dat morgen dat alles weer anders blijkt te zijn. Tot de volgende keer. Camera. Oké. Zo.